waar wordt noffelijker. De temperaturen gaan omheen en het wordt wat meer droeg en de zonne komt er wat meer bij. Maar stabiel wordt het voorlopig nog net. Wel, joen nog een paar buien of buikjes. Vannacht denk ik droeg waar, maar zo'n 4 of 6 graden. Mooi opklarings en een zwak ontmatige wind krimpend naar het zuiden en het zuidwesten. Maar die wind kan letter vannacht in het kust- en waardgebied wel eens vrij krachtig worden. Morgen dag. Ja, het wordt een dag die begint met een prachtige opkomst van de zonne. Maar starig gewoon begint de lucht. In de middag is die lucht hier en daar beroen. En jawel of letter in de middag ruimt het overal. Lichte ruin is. Temperaturen morgen zijn 13 en 15 graden. En de wind die komt uit zuidelijke richting matig en krachtig. Ja, dan is het nog net maaitijd. Maar het maaitijd zwaar komt er wel meer aan. Het vooruitzicht. Allereerst toonsje. Een dag met zo'n 14 graden, misschien 15. En hoe daar een buike, maar ik nog redelijk wat zinnen. Op vrijdag ik een bui of een buike, maar de temperatuur gaat dan al richting de zantje of 18 graden. En op sneeuw wordt het sanjontje misschien oppakken al de simmertemperatuur van 20 graden. En dan wordt het warm. Maar de onstabiliteit bedoel ik een enkele bui of een buike. En Koninginnedag liek het bij ons droeg te verinneren, maar zo'n zantje of 18 graden. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.